hele mooie waardebonnen liggen te wachten bij de finisher. Waardebonnen kunnen gewonnen worden, aangeboden door Pieter in de BMX-sport. En het ziet er goed uit voor de Baard. De Baard is dan volgens mij heel goed vertrokken. Hij is niet alleen, want hij neemt daar Christian Bak met zich mee, de kleindrijver. Die is in de plaats nummer 2. Maar het is de baanleiding, wordt er aangemoedigd door papa. Gaat helemaal goed komen. Meijers in plaats nummer 3. Dat is ook een mooie plaats natuurlijk van Lancelot Meijers. Die wordt er aangemoedigd door zijn clubgenoten van de Willys en Baren. Prachtig om te zien. En daarachter op plaats nummer 4 is het die andere kleindrijver, Jens Kooi. Ja, die wil natuurlijk heel graag een plekje opschuiven. Hij is nu aan het loeren. Hij is aan het positioneren. Die eerste 3, die kunnen waardebonnen verdienen. Het gaat om die eerste 3 posities. En Kooi weet dat, Kooi weet dat. Hij komt van 4. Langs zijn wel Lans Meijers. Maar Lans Meijers houdt daar de deur dicht. Prachtig om te zien hoe deze mannen het nog goed in de gaten hebben. Het is de Baar aan de leiding. Gaat hij dan die grootste waardebon mee naar huis nemen? Wat zal papa daar blij mee zijn en opa trots op. Prachtig om te zien voor die Baar aan de leiding. En dan is het daarachter de man van de kleindrijvers. Jens Kooi, of Christian Bak was het inderdaad. Christian Bak op die tweede plaats. En daarachter dan is het Lancelot Meijers. Houdt in de derde plaats vast of niet een mooie strijd. Dat is de Willys belangrijk. Ja, het is inderdaad de Willys die daar de derde plaats.